Dames en heren, van harte welkom bij Brandmeester. Voordat ik ga beginnen wil ik graag Martin Rutte bedanken voor de 18 jaar dat hij zich al inzet voor de revue. 78 jaar en de spullen die u hier ziet van hout, die zijn gemaakt door Martin Rutte en die zit daar in de zaal. En dan ga ik nog niet beginnen, want ik wil u eerst even vragen of u uw telefoon op vliegtuigstand of uit wilt zetten. Ik ga ervan uit dat iedereen al heeft gedaan. Dan kun je ondertussen ook nog even in de glossy bladeren. Als je die hebt gekocht. Heb je die nog niet gekocht? Slechts €5,99 kun je hem daar bij de kraam halen. In de pauze kunt u ook loten kopen. 55 cent per lot. Boekje, €25. Kan zo gekocht worden. Wat kunt u winnen? Hele mooie prijzen. Bijvoorbeeld een overnachting in Centerparks. Iedereen de telefoon uit? Mooi. 100 jaar na de allereerste revue. Hier in Gennep ben ik namens het bestuur van Stichting Revue Gennep en Omgeving heel trots om u hier te mogen ontvangen. Op 4 april 2018 besloten wij met het bestuur, ja, er komt weer een revue. Maar dat gaan we wel doen vanuit een visie. Ontmoeten, meedoen, verbinden met cultuur als middel. Dat is de doelstelling van Stichting Revue Gennep en Omgeving. En dat gaat u vandaag hier zien. 1,5 jaar geleden begonnen wij met de repetities. En dan is het nu eindelijk zover. De cast, de crew en alle andere mensen die betrokken zijn, wensen u een hele fijne voorstelling. Geniet van Brandmeester. Wacht eens even. Hubert! Oh. Als ik Connie was, dan zou ik even een fiets. Anders ging ze dadelijk zo de begrafenis toedienen. Kom, God, gauw hier zitten, dan kunnen we het allemaal goed bekijken. En als jullie nog willen bellen, dan zou ik dat nou doen. Want over 2 minuten moeten die kringen uitstaan. Ja, Stoet? Begrafenis, stoet? Heb ik dat goed verstaan? Ja. Ja, ik kom van de harmonie. Oh, die spelen toch zo mooi. Oh ja, dat vind ik ook zo mooi. Ja, maar het is wel allemaal leuk en aardig, maar we moeten hier toch weg. We kunnen toch niet midden in die stoet, jongens. Kom. Nou, kom. Dat kan niet. Ik ga hier in ieder geval eerst rang zitten, dan kan ik het allemaal goed zien. Trouwens, daar langs staan, dat is niks voor mij. Ik zie dat u een beetje trekt met uw linkerbeen. Ja, het lijkt wel of u de Nijmeegse Vierdaagse 3 keer achter elkaar hebt gelopen. Ja, zo kan hij wel weg. Nou, laat er maar op houden dat ik er geen medaille aan heb overgehouden. Ja, Harry. Anders waren we weer verder gek, jongen. Wat krijgen we nou? Wie zie jij? Dat werd de verrekkers goed, Harry. Ik ben nou geweten, jongen, dat wat je nou al 35 jaar loopt weg te douwen. Maar ik laat me de mond niet meer snoeren. Het is nou van minder tijd gekomen om op te treden. Ja, maar... Nee, geen gemaar, Harry. Dat gezeur van nou, dat is nou wel onderhand voorbij. Dat toneelspel van nou, dat is voorbij. Het is nou voor minder tijden op te treden. En ik kom nog wel weer een keer terug, want ik ga eerst maar even door met die fietsers hier. En volgens mij is er wel iets meer met u aan de hand. En is vuur niet je beste vriend. Ja, wel een brandwondjes opgelopen in de loop van de tijd. Ja, daarom loop ik ook zo moeilijk. Maar u lijkt begrafenissen nogal leuk te vinden, of niet? Ik niet, al dat verdriet.
Oh, maar deze veelt wel met, hoor. Dat was al een blijftijd en hij had goed voor zichzelf gezorgd. En trouwens, ik kreeg ook weer wel leven hier in de brouwerij in Gennep. Oh, Gennep? Zei u Gennep? Ja, Gennep. Het mooiste stadje van Limburg. Oh, Duifje, ik denk dat je toch gelijk had. Zie je wel? Jij met je, ik weet de weg wel. Ik zeg nog, we moeten de knooppunten volgen. Maar nee hoor, je weet het weer allemaal beter. Nou, kom, we gaan naar knooppunt 51 en dan gaan we via de knooppunten naar Kleef. Ja, Je kunt wel zien dat we in Duitsland zijn. Nou, weet ik eens echt Staat verder. overal spargel en Nou, dat is wel een mooi erwten. fiets, zeg je wel. Overal in de grens. Hé, houd je zitten, kinderen nog slaan en dan gaat niet maar uit die dingen, hè. Dat geldt ook voor Ronnie. Kom, schiet op, hé, draai, als geen zo'n bremsstudie. Thea, doe die Kom op. vogel dan ook weg. Verdorie. Schiet op, Roos, schiet op, roze vogel. Kom op, roze panter, Wie hè. had die route bedacht? Flamingo, Jeetje. wieberen. Jongens, wacht op mij! Het was toch wel een goeie, wa? Maar ik had er eigenlijk helemaal niet zoveel mee. Wat doe jij dan hier? Nou, gratis koffie, gratis broodjes. Ik was toch vrij vandaag. Zeg Lies, wat vond jij eigenlijk van hem? Ja, wat zal ik er eens van zeggen? Hij heeft ons stadje natuurlijk wel een hoop ellende opgeleverd met die disco en Café de Pomp. Ja, alles is afgebrand, al mijn herinneringen. Ik heb daar nog mijn huwelijksfeest gevierd, hè? Daar kon meester Gerard toch niks aan doen? Hij had zelf nog de meeste wonden, samen met die oude zwerver daar. Ja, als jij het zegt zal het wel zo zijn, maar ik denk er het mijne van. Ik heb trouwens gehoord dat het de eigenaar zelf was. Hij bleek een hoop schulden te hebben en kon die verzekeringspremie maar wat goed gebruiken. Ja, daar zal me ook niks verbazen. Ze zitten niet voor niks nu in Spanje, hè? Wat een trieste bedoeling, hè? En hij heeft eigenlijk best wel een goed leven gehad. Ja, dat klopt. Maar hij was wel heel erg veranderd sinds die brand. Ja, daar heb je helemaal gelijk in. Ik heb hem eigenlijk daarna nooit meer heel vrolijk gezien. Zeg dat wel. Maar het had ook veel erger af kunnen lopen met al die kinderen daarbinnen toen. Beste mensen, ik wil jullie als enig overgebleven familielid van oom Gerard hartelijk danken voor jullie komst. Het zou hem goed doen te zien dat toch nog zoveel mensen de moeite hebben genomen om hem de laatste eer te bewijzen. Velen van jullie hebben ooit bij hem als leerling in de klas gezeten. Onderwijzen was zijn lust en zijn leven. Hij zei wel eens dat hij kinderen genoeg had en daarom ook nooit de behoefte had gevoeld om zelf te trouwen en een gezin te stichten. Oom Gerard werd geboren op 4 februari 1923. Hij was dus 100 jaar oud. Zijn vader was bijna niet bij zijn geboorte geweest, omdat hij een glansrol vervulde in de eerste Gennepse revue. Hij stond op de planken toen zijn vrouw de eerste weeën kreeg. Oom Gerard groeide op in Gennep, in een gezin met 5 kinderen en nog een aantal familieleden. Hij had een tamelijk onbezorgde jeugd, totdat de Tweede Wereldoorlog uitbrak. Hij was toen 17 jaar. In de oorlogsjaren wist hij gelukkig uit de handen van de Arbeidseinsatz te blijven. In de laatste oorlogswinter
werd het gezin geëvacueerd en kwam in Blokzijl terecht. Na de bevrijding ging oom Gerard naar de kweekschool in Nijmegen. En ruim 3 jaar later, begin 1949, kon hij als onderwijzer aan de slag. Eerst 7 jaar op de lagere school in Boxmeer en vanaf 1956 op de Sint-Martinenschool hier in Gennep. Ondertussen haalde hij met een avondstudie ook nog zijn actes Nederlands en geschiedenis. Op relatief late leeftijd maakte hij daarmee nog een switch en ging deze vakken doseren op de Norbert Mavo in Gennep. Volgens hem waren dat de mooiste jaren van zijn carrière. Tot die zwarte februari zaterdag in 1988. De brand tijdens het discobal van school heeft oom Gerard getekend. Hij is nooit meer de oude geworden. Maar voor mij bleef hij altijd de lieve, warme, betrokken man die hij altijd was. Bedankt oom Gerard. Rust zacht. Geachte aanwezigen, namens de familie wil ik u hartelijk danken voor uw steun in de afgelopen dagen. U bent zo dadelijk nog in de gelegenheid om afscheid te nemen van Gerard, voordat we hem naar zijn laatste rustplaats in Gennep gaan brengen. Voor degenen onder u die een uitnodiging hebben ontvangen voor de koffietafel, die zijn daarna van harte welkom in Hotel de Pomp. Nogmaals, dank voor uw komst en wel thuis.
Koffie, thee of liever iets fris? Koffie alsjeblieft. Ik ook graag. Ik kan wel een bakje troost gebruiken. 1 thee voor mevrouw en 2 koffie voor Dorothee en Anton. Hé, je kent ons, maar moeten wij jou kennen? Ja, maar dan moet je wel 35 jaar terug in de tijd. Hè? Ik ben Frits de Vries. We hebben samen op de MAVO gezeten, weten jullie nog? Dat is lang geleden, zeg. Frits, ik moet graven. Jawel. Ik herinner me jou nog wel. Jij was toch van het hotel hier? Is dat nog steeds in de familie? Zeker. Zijn jullie speciaal voor de begrafenis van meester Gerard hier naartoe gekomen? Nou ja, het lijkt erop dat ik de laatste tijd alleen nog maar voor begrafenissen in Gennep kom. Gelukkig is de laatste alweer een tijdje geleden. Dit keer maak ik er meteen maar een weekendje van. Even weg van de drukte van de zaak. Heb jij een eigen zaak? Ja. Zo? Ik sta in een luxe hairstylingstudio in de buurt van Amsterdam. Wat vonden jullie van de dienst? Het was mooi, toch? God, wat heb ik goede herinneringen aan die man. Meester Gerard was echt een voorbeeld voor me. Ik kan gewoon niet geloven dat hij er nu niet meer is. Ik denk dat ik dankzij hem zelf ook in het onderwijs terecht ben gekomen. Koffie, thee of liever iets fris? Ja. Doe maar koffie, zwart, zonder suiker. Ik had graag een decaf, latte macchiato, low fat, snufje kaneel. Juist. We hebben vandaag zwarte thee of gewone koffie. Jezus, zijn we weer in de provincie? Hè? Nou, doe maar koffie dan. Hé, verdorie Frits. Nou zie ik het. Hè? Ja. Werk je nog steeds hier in het hotel van je ouders? Ben je dit gat nou nooit ontvlucht? Dag Bea. Welkom in Gennep. Nee, een jaar of 25 geleden zijn mijn ouders naar Spanje vertrokken. Hè. Na de brand hadden ze er geen plezier meer in. En toen heb ik de zaak overgenomen en ik ben dus eigen baas. Gewone koffie dus? Ja, doe maar dan. Dit blijft ondanks alles toch een van de mooiste hotels van de omgeving. Ik vind die pomp wel mooi. Hallo, mag ik een verse muntthee alsjeblieft met biologische honing als het kan? Helaas hebben we vandaag alleen maar koffie en zwarte thee. Oh, dan koffie graag. Nou, doe maar cola. Dat kan ook. Voor mij ook. Die munt, die is toch wel onbespoten? We hebben vandaag gewoon een zwarte thee, geen muntthee. Wil je me dood hebben of zo? 1 lijk vandaag lijkt me wel voldoende. En weet jij eigenlijk wel wat koffie met je lichaam doet? Dat is puur vergif, hoor. Nou, als ik mij niet goed herinner, dan sloeg Carla vroeger nooit een drankje of een sigaretje af. Wat dat betreft hebben wij nog heel wat van haar goed, toch? Ja, inderdaad, dat klopt, ja. Nou, doe maar niet zo geheimzinnig. Ik had je wel herkend, hoor, Frits. En volgens mij was jij altijd degene die sigaretjes aan het bietsen was. En vooral van die 2 daarachter. Wat een slootwater, zeg. Is er eigenlijk al een fatsoenlijke espresso-bar in Gennep? Oh, coffeeshops hadden we genoeg. Ja. Dat waren nog eens tijden. Nou. Ja, moet je mooi teruggaan naar die Randstad. Nou, nee hoor. Nee. Ik ben op uitnodiging hier. Er is speciaal voor mij een kamer gereserveerd in het hotel hier. Oh, van de familie van... Ja, nou, kom hier. Nee, dat weet ik niet precies. De afzender was nogal vaag, maar de boodschap is helder. Ik logeer hier in dit hotel. Het hele weekend. Nee, god bewaar me, nee. Hier in het hotel. All inclusive. Hier 2 dagen lekker luxe. Doe maar. Dat zal niet goedkoop zijn. Nou, dat is het mooiste. Ik ben uitgenodigd. Ik hoef alleen maar te komen en alles is al betaald. Jeetje. En wie hebben we dat aan te danken? Toch niet de meester Gerard? Ik heb geen idee, maar een gegeven paard moet je niet in de bek kijken. Dus deze jongen gaat er dit weekend dus heerlijk van genieten. Wat zeg jij nou? Ik heb ook een uitnodiging. Wacht, ik pak hem er even bij. Oh. Deze. Ja, precies. Heb jij enig idee waar wij die aan te danken hebben? Geen idee. Ben ik de enige hier die de loterij niet gewonnen heeft? Nou, als ik jullie was, zou ik het wel weten. All inclusive. Je hebt helemaal gelijk. Hé Anton, blijf je ook het hele weekend? Nou ja, dat was ik eigenlijk wel van plan, ja. Zullen we meteen maar inchecken trouwens? Want deze koffietafel loopt al een beetje op zijn eind. En het is nu niet zo druk bij de receptie. Zeg, wil jij je alsjeblieft niet met mijn kind bemoeien? Nou, dan laat die kinderen toch eens een keer met rust. Maken jullie nou ruzie? Ja, nou, ze bemoeit zich iedere keer overal mee. Dat hoeft ze helemaal niet te doen. Sorry, meisje. Sorry. Je hebt helemaal gelijk. Het spijt me. Het spijt me echt, maar ik vind het ook allemaal zo spannend. Spannend? Hoezo? Heb je nog nooit een begrafenis meegemaakt? Op jouw leeftijd? Hey. Nou, ja, weet je, het zit zo. Ik kom niet zo heel erg vaak meer in Gennep.
En dat brengt niet alleen maar positieve herinneringen met zich mee. En nu heb ik ook nog eens een uitnodiging gehad waarvan ik niet weet wat ik ermee aan moet. Een uitnodiging? Waarvoor? Een feestje? Oh, dat is vast beter dan een koffietafel waar ze die Deens biologisch verantwoorde muntthee schenken. Mam, ja. Ja, hier. Hier lag tegelijkertijd in de brievenbus met de rouwbrief van meester Gerard. Ik snap er helemaal niks van. Ik mag een heel weekend lang gratis en voor niks volledig verzorgd in dit hotel logeren. Nou, ik heb 1 jaar bij die man in de klas gezeten. Verder had ik nooit iets met hem. Ik weet echt niet waar dit vandaan komt. Als het maar niet van die eikel van een ex van me is. Oh, geef maar eens even hier. Ik zit hier het hele weekend bij Summertime. Ik heb toch niks beters te doen. En dan ga ik eens even uitzoeken wat dit allemaal is. Ga je met jou in Summertime? Nou, nu ik toch eenmaal hier ben, wil ik ook van de hoed en de rand weten. Weet je, het leven in de commune is ook niet altijd roze geur en maneschijn. En ik kan ook wel eens een verzetje gebruiken. Ik denk dat ik maar eens ga kijken of ik al kan inchecken. Doe dat. Nou, kijk eens even aan. Ik heb hier verse munten voor je geregeld. Hè? Voor alle sigaretjes van vroeger. Nou, Toch maar. Frits, wat lief, dank je Ja, zo ben ik. Ja. Hey, en hoe is het nou met jou? Je hebt het hotel hier toch overgenomen van je ouders? Eigen zaak, hè? Nou, wat fijn dat het zo goed gaat. Mijn boodschappen nog doen. En ook de vuile was. De bakken grijs en groen. Maar dat hoeft maandag pas. De hypotheek betalen en die gasten zometeen. Nog verse blaai ophalen. Waar gaat die oven nou weer heen? De groothanden nog bellen. Zijn de glazen schoon of niet? Extra fus erbij bestellen. Vergeet de tafellakens niet. Die gasten komen later, is de kok er eigenlijk wel. De bloemen moeten water. In deze hel van een hotel, van dit hotel. Zoveel te doen, zoveel te doen. Ik heb nog zoveel te doen. De toiletten en de kant gedaan. Zoveel te doen, zoveel te doen. Ik heb nog zoveel te doen. De peter, jij geeft dus ook gedaan. De bedden nog verschonen, de badkamers gepoetst. Broccoli of sperziebonen en voor het toetje nog iets zoets. Dan moet even wachten, die help ik later wel. Een waslijst vol met klachten in deze hel van een hotel. In dit hotel. Zoveel te doen, zoveel te doen, zoveel te doen. Zoveel te doen. De kamer 13 lijkt nog steeds de waterkraan. Zoveel te doen, zoveel te doen. Ik heb nog zoveel te doen. Zoveel te doen. Ik heb zoveel te doen. De wijnkelder nog vullen en het espresso-apparaat. Die vieze vlekken nog verhullen. Wie weet waar de soda staat. Het terras dat moet naar buiten. En als het kan graag snel. Wie lapt er straks de ruiten? In deze hel van een hotel, in dit hotel. Zoveel te doen, zoveel te doen. Ik heb nog zoveel te doen. De telefoon nog hoog en diep overgaan. Zoveel te doen, zoveel te doen. Ik heb nog zoveel te doen. We staan in Zoeber, steeds gedaan. Ja, net als op de vouw. Hallo Ingrid, ik ben nog bezig in kamer 11. Wat jij zegt? Is 7 stop? Helemaal onder die poep? Nee Ingrid, dat kan niet. Oh ja, ik heb wel een kilo-liter. Maar Ingrid, jij moet langer blijven zich poetsen, want die kamer is weer verhuurd vandaag. Ja, dankjewel. Ja, ik ben met tegen Frits. Frits! Ja, kamer 11 is die wc verstopt, helemaal onder die poep. Oh nee. Maar Ingrid blijft dan op de poetsen, ik ga bellen die loodgieter. Ja. Even kijken. Is die onder dit? Ja, die is beter. Hallo loodgieter? Ja, dat is met iemand van de pomp. Of u morgen kan, nee, niet morgen, vandaag kan komen, want wij hebben kamer 11 helemaal verstopt. Ja, dank u wel. Zoveel te doen, zoveel te doen, zoveel te doen. Zoveel te doen. Zoveel te doen. Ik heb zoveel te doen. Zoveel te doen, zoveel te doen. Ik heb nog zoveel te doen. Kamer 13 lijkt nog steeds de waterkraan. Zoveel te doen, zoveel te doen. Ik heb nog zoveel te doen. De kamermeisje moet nog even gedaan. Zoveel te doen, zoveel te doen. Zoveel te doen. De peter, jij geeft dus ook gedaan. Zoveel
We mogen het niet overgaan. Zoveel te doen, zoveel te doen, zoveel te doen. We staan te zoomen, maar zoveel te doen. Sofa, BV, telefoon heb ik opgeschreven. Oh. Hallo mevrouw. Hallo. Is dit de VIP Hotel de Pomp? Hotel de Pomp. Ja, ik ben Ivan. Nou, mooi. Wilt u even mijn koffer pakken misschien? Hé? Mijn koffer. Ik? Ja, daar. Oh. Dat natuurlijk mevrouw. Die? Ja, die. Oh. Voorzichtig, voorzichtig. Pas op. Oh. Oh, sorry mevrouw. Hij is nog nieuw, is zwaar. Hè? Hij is nog nieuw. Zo, ja, mooi. En ik neem aan dat daar de VIP parkeerplaats is, hè? Daar parkeren. Ja, fijn, dankjewel, hè? Hé? Ja, dat ga ik toch niet zelf doen. Wat denk je nou? Moet ik? Ja. Oké. En wel voorzichtig, hè? Want het is nog een nieuwe oldtimer, hè? Voorzichtig nou. Oeh. Die kant op. Hallo? Hallo, is er nog iemand anders misschien dan? Hè? Hallo? Wat een ballentent zeg. Niet te geloven dit, hè? Jongen, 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 jongen. Joehoe! Mevrouw, ik kom eraan. Sorry mevrouw dat we even moesten wachten. Maar ik ben nu hier om u te helpen, ja? Even kijken. Zoveel te doen. Ik heb zoveel te doen hier. Nou, zegt u het maar. U heeft een kamer gereserveerd. Mag ik uw naam? Zo, professioneel dit zeg. Mijn naam, dat is Van den Berg de Bakker. Even kijken. Bakker, zegt u? Heb je niet geluisterd? Ik zei Van den Berg de Bakker. Dat heb ik inderdaad wel gehoord. Maar is het nou Bakker of Berg? Ik bedoel... Maakt niet uit trouwens, want ze staan allebei onder de B natuurlijk. Sorry mevrouw. Even kijken. Nou, ik zou ook eens kijken als ik u was bij de V en de D. V en D? Oh, die winkel. Dat snap ik niet zo goed. Nou, jezus, dat ik dat nog uit moet leggen, zeg. De V van den Berg en de D van de Bakker. Momentje nog, mevrouw. Ik denk dat ik u heb gevonden. Ik bedoel... Ik had u al gevonden, want u stond natuurlijk voor me. Maar nu heb ik u ook op papier gevonden. Kijk maar. Nou, mooi. Geef me maar de sleutel. Zeg me maar waar mijn kamer is. Momentje nog, mevrouw, want ik begrijp iets niet. Bent u alleen? Of ik alleen ben, sorry. Waarom is dat belangrijk? Natuurlijk ben ik niet alleen. Ik ben getrouwd met meneer Van den Berg. Maar waarom is dat relevant? Ja, wilt u misschien op hem wachten? Oh, nou, dat bedoel je. Nou, in dat geval ben ik wel alleen. En dat is maar goed ook. Want hij is wat betere hotels gewend. Oh? Oh? Ja. Oh?
Oh, jouw oog klinkt niet echt goed. Maar vertel eens, wat is er aan de hand? Nou, kijk. U zegt, u bent niet alleen. Maar wel alleen hier. Maar u heeft een kamer gereserveerd voor 2. Dus daarom mijn vraag. Bent u zeker alleen, mevrouw? Kamer voor 2? Wacht. Heeft u zelf gereserveerd? Nee. Aha, dan weet ik genoeg, mevrouw. Als u heel eventjes wil wachten, ja? Dan help ik deze andere mevrouw hier goed. Mevrouw Vendi voor die bakker. Hallo. Hallo. Hallo, mevrouw. Jezus, wat is dat lastig binnenkomen hier. Zegt u maar, u heeft ook een kamer gereserveerd. En uw naam is... Nou, weet je, ik heb niet zelf geboekt. Oh? Geboekt. Ik heb niets. Nou, dat gaat goed hier, Jezus. Dat is ons hotel, ja. Gelukkig viel die goed, hè. Nou, ik kan een gestootje hebben, zie ik. Geboekt, zei jij. Ik heb niet zelf geboekt, maar ja, iemand anders, geloof ik. Mooi. Uw naam, die heb ik nog steeds nodig, mevrouw. Oh, natuurlijk, mijn naam, ja. Hi, ik ben Carla. En verder? Hoe bedoelt u verder? Doopnamen of zo. Nou ja, weet je, die heb ik weggedaan, zullen we maar zeggen. Ik heb helemaal niks met het geloof. Uw achternaam, mevrouw. Uw achternaam, gewoon. Oh, Jezus, wat dom. Ik ben Carla Jacobs. Nou, mevrouw Jacobs. Ja? Mijn volgende vraag is misschien een klein beetje ingewikkeld. Maar bent u alleen? Hoezo ingewikkeld? U ziet toch dat ik alleen ben? Dus u hoort niet bij die andere mevrouw die net voor u was. Want volgens de reservering heeft u samen een 2-persoonskamer. Nee hoor. Nee, echt niet. Ik ben alleen. Ik ben al heel lang alleen. Ja, en ik ben ook alleen hier. Dus ja, u vergist zich, denk ik. Nee. Geen vergissing, mevrouw. Hotel vol dit weekend. En u en mevrouw Vendi voor die bakker hebben samen een 2-persoonskamer. Wat? Geen sprake van. Ik deel geen kamer met een vreemde. Nee. Oh my god. Bea de bakker. Jij ook hier. Wat doe jij hier? Sorry, jij bent? Gaan we op die tour. We doen alsof we elkaar niet kennen. Alsof wij nooit stiekem hebben zitten roken en drinken samen. Oh, ben je Dorothee? Oh nee, ik zie het al. Carla, toch? Ja, toch? Ja. Hier gaat iets helemaal mis, want zij denkt dat wij samen een kamer hebben. Nou ja, echt niet. Nee, inderdaad, echt niet. Wel hoor, er is echt voor jullie samen een 2-persoonskamer gereserveerd. Met 2 bedden. Jullie hoeven dus niet samen in een bed. Nou, Geen probleem ik dus. begrijp er echt niks meer van. Hè. Ik ben op uitnodiging hier. Er is voor mij een kamer gereserveerd. Dan kan het toch niet zo zijn dat ik met een vreemde, nou ja, een ander, samen op 1 kamer ga? Dat kan toch niet? Hoor ik jou nou zeggen dat jij een uitnodiging hebt gehad? Ja, hoezo? Jij ook? Ik ook. Ja. En die lag tegelijk in de brievenbus bij de rouwbrief van meester Gerard. Ja, maar moeten wij nou samen op een kamer om gezellige herinneringen op te halen? Of zo? Wie heeft dat nou weer verzonnen? 2 bedden. Maar... Nou, zie ik het. Kalla. Wat leuk. Nou. Wat leuk. Hoe lang is het? Hoe lang geleden. Natalia? We zijn er vanmiddag al. Natalia. Natalia. Met Dorothee. Dat is niet Natalia. Jullie hebben niet gezien. Ik heb jullie, oké? Ik heb Het was echt leuk. Dat geeft helemaal niks, Natalia. Want deze mensen zijn niet normaal. En die reservering is niet normaal. Die mensen... Nou, maar wacht eventjes. Niks veranderd. Hallo mensen. Ja? Wij beginnen even helemaal opnieuw. Ik wil 1 voor 1 van jullie de naam weten. Ja, en dat is geen vraag, dat is een opdracht. Van u, de naam alstublieft. Nee, serieus? Ja? Nog een keer. Ja? Van den Berg de Bakker. Wow. Ja? Van den Berg de Bakker. Ik hoorde dat heel duidelijk. Dank u wel, mevrouw Van den Berg de Bakker. Eens even kijken. Ja, weet ik genoeg. Mag u even daar gaan staan? Daar? Daar, ja.
heel goed. Even kijken, die volgende alsjeblieft. Dat bent u. Ja. Hallo. Hallo. Hi, hallo. Ik ben Carla Jacobs. Helemaal geen andere voornamen en ik ben alleen. Carla Jacobs, helemaal alleen, dat klopt ook. Dat is die. Ja, Natalia, dat is 8. Heel goed, u krijgt kamer 8 samen. En dat is op de 2e verdieping linksaf. Oh, wacht, Dankjewel. wacht, jullie hebben samen een kamer? Wacht even, Anton. Wellicht hebben zij wel dezelfde uitnodiging als wij. Nou, hoe ironisch dit. Bea? Ja, dat jullie nou ook net hier zijn met dezelfde uitnodiging. Hier in dit hotel. Oh, je bedoelt hier? Wacht. Hier? Hier? Je bedoelt hier, waar de brand, waar wij vieren? Alsjeblieft, kunnen wij die oude koeien nu eens in de sloot laten? Ik kwam hier om het heerlijk te genieten. Ik heb nog nooit in zo'n chic hotel gelogeerd. Ik zou nog genoegen nemen met de bezemkast. Nou, mooi. Geef haar maar die bezemkast, dan heb ik de kamer voor mij alleen. Nee, mevrouw, die bezemkast is vol. Oh, jammer, B. Die vlieger gaat niet op. Ja. Kunnen we even... B, ja. Misschien even door? Ja. Dan wil ik graag uw naam weten. Ja. Wat is uw naam, meneer? Ik ben Anthony. Anthony de Graaf. Wat zeg jij? Anthony? Noem jij je Anthony? Ja, Anthony, zo heet ik. En dat past veel beter bij me, hoor. Goh, Anthony. Nou, ik vind het eigenlijk best wel goed klinken. Ik ben het wel met je eens. Ja. Anthony, Anton, Anthony. Anthony of Anton, ik zeg gewoon wel meneer de Graaf. Dat is voor iedereen heel makkelijk en altijd goed, hè? En meneer de Graaf, eens even kijken, dat is heel goed. Ja, daar zit u daar. Bent u dan mevrouw Van Doren? Ja, Dorothee. Dag Dorothee Van Hallo. Doren. Dan slaapt u samen in kamer 11. Wij hebben samen een kamer? Ja. Waarom? En waarom? U vraagt waarom? Dat is zo geregeld bij deze reservering. Daarom. Maar iemand anders heeft bepaald dat ik samen met haar op 1 kamer moet. Nou, dat is wel apart, ja, Anton. Sorry, Anthony. Maar weet je, het maakt mij eigenlijk ook niks uit. En ik hoorde zojuist dat er 2 eenpersoonsbedden zijn, dus dat komt wel goed. En toch, we gunnen elkaar wel wat privacy, als dat nodig is. Toch? Ach ja, waarom ook niet? De sleutel heeft mevrouw Van Doren. mevrouw. Ja. We kregen hem al. U kunt naar de 2e verdieping. Oké. Ja. Nou, ik wil liever met de lift. Kan dat ook? Jongen. Hey, dat is lang geleden, zeg. Dus jullie wisten hier ook helemaal niks van. Nee, weet je, ik kom nooit meer in Gennep. Af en toe nog bij het kruidenvrouwtje in het Ven. Mijn vader heb ik al sinds de jaren 80 niet meer gezien. En ons mam die woont in Utrecht. Oh, dat is weer. Nou ja, ik kom nog geregeld in Gennep. Oh, wat leuk. Ja, maar ik spreek nooit iemand uit de Maventijd. En dat wil ik graag zo houden. Nou, anderen zullen jou ook wel uit de weg gaan. Dat kan ik me zo wel voorstellen, B. Zo, wat bedoel je? Nou, jongens, hou op. Het lijkt wel alsof we weer op het schoolplein staan. Kom op, zeg. Vroeger waar we samen speelden, altijd die wel met z'n dingen. Op het schoolplein vroeger waar we alles deelden, altijd weer die wel met z'n ding dong. Onze jassen als paren, van wat was dat baren, als we moesten schoppen van ding dong. En wat werd er geschoren, als de klingers rollen, word je nog niet vaker dan ding dong. De schoolbalkon. Het schoolplein vroeger met alle vriendinnen, klonk altijd die bel met z'n ding-ding-dong. Op het schoolplein vroeger, even weg van binnen, altijd weer die bel met z'n ding-ding-dong. Elastiekje en kletsen, over jongens grenzen, touwtjes springen en dan weer ding-ding-dong. En verstoppertjes spelen, naast de 100 stelen, die was nu al 4 jaar dan ding-ding-dong. De schoolbalkon. Ding-ding-dong, ding-ding-dong. Het was vast heel gezellig, maar niet voor mij. Want ik werd met de nek aangekeken, meestal was familie van mij. Ding-dong, ding-dong. Vesten, schreeuwen en ronde gestreken, speelkwartier gelukkig voorbij. Op het schoolplein vroeger, waar we samen speelden, klonk altijd die bel met z'n ding-ding-dong. Op het schoolplein vroeger, waar we alles speelden, altijd weer die bel met z'n ding-ding-dong. Onze jas
maar dan ding, ding, dong. De school gaat door. Koffie? Oh ja, lekker, dank je. Hoe gaat het? Denk je dat die vier een idee hebben waar de uitnodiging vandaan komt? Nee, die vermoeden niks. Die weten echt van niks. Ah, en jij, ben je al wijzer? Hoezo? Is er iets wat jij me wil vertellen, Frits? Bijvoorbeeld wat jij in het voorraadhok deed die avond voor de brand. Huh? Ik heb jou daar naar binnen zien gaan, maar ik heb jou nooit naar buiten zien komen. Wat? En tegen de brandweer hoorde ik jou vertellen dat er kortsluiting geweest moest zijn. Hoezo? Ja, of wat er waar is van die roddels. Dat je ouders zelf die brand hebben veroorzaakt vanwege de brandverzekering, omdat ze geldnood zaten. Oh, jij. Joh, ik dacht dat je alleen maar mijn hulp nodig had om die vier hier naartoe te halen. Maar je bent hier gewoon om te provoceren. Sorry, Frits. Ja, sorry, Frits. Ja, sorry. Dat bedoel ik niet zo. Nee. Weet je, die uitvaart van oom Gerard heeft me zoveel energie gekost. Ja. Ik verzeker je dat het niet zo is. Maar ik heb je toch verteld dat ik research kwam doen naar een project. Ja, precies. Daar informeerde ik naar. Hè? Of je al wat wijzer was. Ja, ik doe ook research. Naar de brand. Ik wil eigenlijk een podcast maken over de impact die het gehad heeft op iedereen hier. Aha. Ja, want weet je, vlak voordat oom Gerard stierf, toen heeft hij nog iets tegen me gezegd, waardoor ik... Ah ja, lekker, koffie. Ja, doe maar. Ja. Oh. Hoe bent er vroeg bij? Toch. Meisje, niet zo hard. Die wijn voor jullie is niet goed gevallen, hoor. Lust je nog wat te drinken, hè? Oh, niet zo hard. Ik ben nog niet helemaal bijgekomen van het volleybalfeest. Goeie wijn, hoor, mevrouw. Is goeie wijn. Misschien te veel of te lang van geproefd. Oh, ik heb nergens last van. Maar ja, ik drink dan ook niet van die goedkope festivalwijn. Doe maar een groot glas vers geperste Suderans graag. Heb je ook Een extra Suderans sterke koffie voor u? bij je? Komt eraan. Nee, alleen slappe chocomel of nog slappere thee. Goedemorgen, Dorothee. Kom er maar bij zitten, hoor. Ik bijt niet. Hé, Dorothee, kom maar bij zitten, hoor. Ach, waarom ook niet? Mevrouw Van Doorn, wilt u misschien iets drinken? Ik dacht misschien aan een glaasje ijskoffie, want dat was wel goed bij deze lucht. Of hoe zeggen jullie dat hier, deze sfeer? Lust je ook wat te drinken? Koffie graag. Gewoon? Ja. Okay. 1 sloot water voor Dorothee. Hey, heb je lekker geslapen? Nog goed thuisgekomen? Zeg jij eens maar. Oh, pardon. Jij eerst. Ach, even correct als altijd, hè, Dorothee. Ja, daar hoef je niet op te antwoorden. Dat was een retorische vraag. Vroeg me af waar je tegenwoordig woonde. Je hoeft niet altijd zo bescheiden te doen, hoor. Ik vroeg me gewoon af of je nog goed was thuisgekomen. Waar ik tegenwoordig woon, jeetje. In Druten. Maar
Hoezo niks veranderd? En wat je daarvoor zei, zo correct. Wat bedoel je daarmee? Oh jawel hoor, ik lag op Ederal in bed. Maar wat bedoel je met bescheiden doen? Joh, laat gaan zeg. Ik Ja, zit hier met een kater, kan amper goed nadenken. Ik zei maar wat. Tuurlijk, je zei maar wat. Nou weet je, dan ben jij ook geen steek veranderd. Want vroeger, toen deed je altijd maar wat. Tuurlijk, je zei maar wat. Nou, jij doet altijd maar wat. Zo, morgen dames. Dat was zalig. Een heerlijk bed, een heerlijke douche. En er staat er ook nog eens zo'n prachtig ontbijt voor me klaar. Ik voel me net een keizer. Stoor ik trouwens? Jullie leken nogal in een zwaar gesprek te zitten. Dat is ook altijd wel confronterend, hè, zo'n uitvaart. Die meester Gerard, hè. Ik heb het altijd heel sneu gevonden dat hij altijd alleen is gebleven. En ik was trouwens helemaal vergeten dat meester Gerard de oom was van Erika. Wisten jullie dat nog? Zo, morgen dames. Wat een heerlijk weekendje was dat, zeg. Lekker feestje. Ah, Frits, zo gemeld, dankjewel. Oh, ik zat toch niet? Je had een moeilijk gesprek zo te zien. Onvoldoende terug voor Gerritsen zeker, hè? Ah joh, kom maar goed. Ik maak me nergens druk over. Ik heb toch pas volgend jaar eindexamen. Ja hoor, nog zo eentje die bepaalde dominante eigenschappen in ere heeft gehouden. Hè? Ja, jij kan alleen maar de zonnige kant zien, hè? Hè? Wat? Pardon? Ach, Mr. Sunshine, kom maar hè. Altijd vrolijk, altijd geliefd hè, bij iedereen. Ga zitten. Neem wat te drinken, gaan we gezellig herinneringen ophalen. Leuk. Nou, zonnestraaltje, kom zitten, pak je chocomel erbij. Dan gaan we het weekend nabespreken. Gezellig. Nou, jij ziet er ook uit alsof je je laatste oortje hebt versnoept, B. Nou, B, met een verkeerde binnen bed gestapt of zo? Ja, ja. ja. En hoezo? Wat bedoel je, Anton? Hè? We kunnen niet allemaal even zondag wakker worden als jij. En hoe bedoel je? We kunnen niet allemaal met een glimlach uit ons bed rollen, hè, Tony? Anthony, hè? Iets te diep in het glaasje gekeken misschien. Daar kon je vroeger ook altijd al zo bloedzaggerijnig van worden. En waar is Kalla trouwens? Of heb je haar misschien iets aangedaan? Oh, hey Kalla, goedemorgen. Goedemorgen. We hadden het net over je. Ik vroeg me af of ben je misschien wat had aangedaan. Hey, het is Anton, ja? Te veel gezopen gisteren. Dat moet je niet doen, hè? Als je het nou niet zo goed tegen kunt. Word je niet echt aardiger van, namelijk. Trouwens, waar is Carla eigenlijk? Je hebt er toch iets aangedaan? Nee, grapje. Oh, goedemorgen, Carla. We waren al bijna bang dat B iets had aangedaan. Nou, dan zou ze het zich in elk geval niet meer kunnen herinneren. Daar heeft ze te veel rode wijn voor op. 2 flessen B. Ben je levensmoe of zo? Dan zou ze dat vast niet meer weten. Want hoeveel van die gore moezel heb jij gisteren wel niet op? 2. Ik zou wel dood zijn geweest. 2? Waren het er wel 2? Oh, ik dacht maar 1. Maar goed. Nou ja, Carla, doe me niet zo schijnheilig hoor, want we kennen je ook wel anders. Oh, was het echt zo erg? Maar doe me niet zo schijnheilig hoor, want jij spuugde er gisteren ook niet in. Wat, Carla? Drink jij niet meer? Oh, hoezo Carla? Ook te veel van de bessen met ijs gesnoept. Mag je dat wel van je moeder? Dat klopt helemaal. Dry January 2020 heeft mij doen besluiten om helemaal van de alcohol af te blijven. Zouden jullie ook eens moeten doen in plaats van je lijf zo te vergiftigen met die troep. En wat dacht je hier van al die koolhydraten, suikers en nicotine? Ja, boeien. Ik drink wat ik lekker vind. En mijn moeder heeft er geen weet van. Die heeft nu wel andere dingen aan haar hoofd. Nu mijn vader er met jouw moeder vandoor is, Anton. Ben jij er zo een geworden? Van onbewuste meeroker en meedrinken naar bewuste geheelonthouder. Het kan verkeren, zeg. Alsof ik er iets aan kan doen. Ik ben tenminste geen stiekem drinker. Beter geheel onthouder dan helemaal nergens vanaf kunnen blijven. Anton. Beter een stiekeme drinker dan een kettingroker. Ho, ho, sinds de brand heb ik geen sigaret meer aangeraakt. En ach, een lekker biertje op zijn tijd moet toch kunnen, vind ik. Oh, gaan we op die tour? Ik rook alleen op feestjes, hoor. Ik ook niet. Huh? Ik ook. Wat? Ik heb ook niet meer gerookt sinds de brand. Ik rook ook alleen op feestjes. Wauw, B. Ik heb altijd gedacht dat het jou koud liet. Zoals zo'n beetje alles jou koud laat eigenlijk. Zo, B. Jou maakt er toch helemaal niks uit, hè? Jij maakt je toch helemaal nergens zorgen over. Ja, het is Bea. Anthony, onthoud dat nou toch eens. Hè? En wat bedoel je? Dat alles mij koud liet. Ja, Bea. Jongen, Tony, onthoud dat toch eens. En hoe bedoel je dat ik me nergens iets van aantrek? Goedemorgen samen. Alles naar wens? Lusten jullie nog een bakkie? Hey, Fritsie. Mooie tent van gemaakt, jongen. Je doet het goed hier zo te zien. Dank je. Ik heb echt heerlijk geslapen. Nou, fijn. Hey, Frits, jij ziet er wel goed uit. Goed weekend gehad, zeker?
Ik kwam alleen maar even vragen of alles naar wens is of dat jullie nog iets nodig hebben. Nou, doe mij nog maar een bakje koffie. Ik vroeg of jullie nog wat willen drinken. Nee, Daar zorg ik voor. Komt eraan. Zo, plaatsmaken. Jullie moeten even meehelpen. Het moet opgebouwd worden voor het festival. Ja, alsjeblieft. Zo, ophangen. En jullie moeten even meehelpen. Die banken verplaatsen. Jullie ook. Allemaal meehelpen. Tafel moet weg. Frits. Hier. Oké. Kijk. Yes. Remmen eraf. Deze kan ook. Jongen. Yes. Ik vind dat volksdansen zo surf van zo af. En jij? Ja, zeker. Deze even de kant. Wat ja, zeker. Vind je dat volksdansen ook zo suf? Wat? Ja. Of je dat volksdansen ook zo leuk vindt? Leuk? Dat zei je nog zo. Ja, laat maar. Ik dacht, als jij nou ook saai vindt, dan kunnen we misschien wel samen... Misschien wat drinken? Wat wil jij drinken? Wacht, wat wil je eigenlijk ook alweer zeggen? Ik denk dat ik eerst even naar de wc ga, want ik doe het echt bijna in mijn broek. Maar wat wil je ook alweer zeggen? Ik denk dat ik toch eerst even ga plassen. Doei! Hey, Glenn. Glenn? Moet je nog optreden met de schoolband vanavond? Oh nee, ik moest hier naartoe van mijn moeder omdat mijn zusje optreedt. Stom gedoe hier. Oh, en jouw vriendin? Vriendin? Die heb ik niet. Oh, ik dacht je zat met Dorothee of zo. Dorothee? Die ken ik niet. Is zij dat? Oh, nee, kijk, dat is Carla. Niet helemaal goed in haar hoofd of zo. En dat je Dorothee niet kent, dat snap ik wel. Die studiebol is zo saai. Maar als je het niet leuk vindt hier, kunnen we wel naar buiten. Wil je een sigaretje? Naar buiten? Graag. Hey, stiefzusje. Leuke vader heb je. Beter dan die slet van de moeder van je, ja? Kon ze niet met de tengels van hem afblijven? Denk maar niet dat ik iets met jou te maken wil hebben. Denk maar niet dat ik iets met jou te maken wil hebben. Hey, Fritsje. Kom dansen met mij. Dansen? Met mij? Ik kan niet dansen, dus dansen met Anton. Nee, die zeker niet. Kom nou. Op welke muziek dan? Er speelt toch nog geen band? En ze gaan zo beginnen, dus dag. Hey, Dorothee, wil je wat met me drinken? Van me? Ja, doe maar. En gauw. Hey dames, hebben jullie nooit afgevraagd waar Frits was toen die brand uitbrak? Ik bedoel, hij was bij ons in het voorraadhok, maar toen wij eenmaal buiten stonden was hij er niet meer bij. Ik bedoel er niks mee hoor, maar het was wel vreemd toch? Hoezo? Hij was inderdaad wel langer in het voorraadhok. Maar als Carla niet zo onhandig was geweest en die brandende sigaret niet had laten vallen... Ik wist het! Ik wist dat het weer zo zou gaan. Ik had hier helemaal niet moeten komen. Dames en heren. Ik kan het elke keer hetzelfde doen. Kunnen jullie even aan de stokje gaan maken? Want wij moeten hier opbouwen voor die festival. Dus ga er maar even weg. Het is ook allemaal weg. Nog iets te drinken, mevrouw? Zo. Waar ben je nou helemaal mee bezig? Hè? Is het nou echt nodig om al die oude wonden open te rijten? Het leed is al geleden. Niemand schiet hier iets mee op. Die 4, die hebben geen idee waarom ze hier zijn. Nou, mooi zo. En dat houden we ook zo. En ja, doe maar wat te drinken. Lekker. Je krijgt helemaal niks van me. Ik wil eerst weten wat je van plan bent. Goh, 1988. Niemand herinnert zich die brand dankzij het EK, hè? Dat Nederland eindelijk voetbalkampioen werd.
Ach man, jij met je voetbalobsessie. Niemand herinnert zich die brand, zeg jij? Nou, ik kom nog geregeld in het Gennepse en in de omliggende dorpen. Iedereen herinnert zich die brand. Zelfs degenen die nog niet eens geboren waren. Nou ja, zeg, uitgerekend jij moet toch weten hoe groot die impact is geweest. Wat wil je dan? Schuldig aanwijzen? Ben je dan tevreden? Jij weet heel goed dat ik zo niet in elkaar zit. Nee, ik wil alleen maar opheldering over wat er gebeurd is die avond. Volgens mij worstelt iedereen hier nog met het trauma die erbij was. En ik denk dat het helpt als er gewoon wat meer duidelijkheid is. Want hoe kijk jij er dan op terug? Ik werd ook wel met een lading schuldgevoel. Schuldgevoel? Waarover moet ik me nou eens schuldig voelen? Dat ligt toch veel genuanceerder. Je hoeft toch helemaal geen dader te zijn om je schuldig te voelen. Jij kunt ook op het verkeerde moment op de verkeerde plek zijn geweest. Wat bedoel je? Gaat aan je knagen. Ja, ik bedoel helemaal niks. Ik insinueer ook helemaal niks. Ik ben gewoon alleen heel erg benieuwd. Zei je er straks niet iets over boven? Over meester Gerard? Juist, ja. Dat wilde ik je vertellen. Wat dan? Ik heb hem verzorgd tot zijn dood. En steeds vaker begon oom Gerard over de brand. En ik denk dat ik een goed beeld heb van wat er gebeurd is die avond. Zie je wel? Toch op zoek naar schuldigen. Altijd weer die angst om beschuldigd te worden. Man, doe toch eens rustig. Hij zei juist dat Harry... Harry... Goedenavond allemaal! Goedenavond, Gennep! Welkom bij deze speciale editie van Summertime 2023! Dames en heren, wij hebben vandaag 6 bijzondere acts op het programma staan die met z'n allen strijden voor deze felbegeerde Summertime bokaal. Ja, en die Summertime bokaal die verdien je niet zomaar, dames en heren. Die moet je echt zien te winnen, want we hebben een fantastische jury. Applaus voor mevrouw de burgemeester, de vrouw van Jan de brandweerman en de vrouw van Bart de Bakker. En daarmee gaan we beginnen met het programma. Ik zie dat de eerste act al klaar staat. Mag ik een groot applaus voor de volksdans. Ja, kom erbij, kom erbij. We gaan draaien even om naar de jury. Dan gaan we heel even luisteren naar het juryoordeel. Ja, mevrouw de burgemeester, wat zijn uw eerste woorden? Nou, geweldig. Oh, dat ritme en dan die mooie kleding, die mutsjes. Oh, geweldig. Ik mis alleen de klompen. Oeh, nou goed. Dames en heren, nogmaals applaus! Ja, dan gaan we door naar het tweede optreden. Het is een erg bijzonder optreden, uitgevoerd door Doortje. Mag ik een groot applaus voor de moderne dans.
Fantastisch. Fantastisch. Kom er nog even bij, dan luisteren we even naar de jury. Ja, mevrouw, wat vond u daar nou van? Wat ontzettend mooi gedanst, Doortje. Je gooit je hele ziel en zaligheid erin. Supergoed gedaan. Dames en heren, mag nog een keer een groot applaus voor Doortje. En dan gaan we snel door met de volgende interactieve act, mag ik wel zeggen, dames en heren. We hebben voor jullie de echte TikTokkers. Hallo allemaal! Wij hebben een superleuk idee voor een TikTok en daar hebben we jullie voor nodig. Doen jullie mee? Oké, we gaan eerst even oefenen. Ik tel straks af van 5 tot 1 en dan zeggen jullie... Het was fantastisch, de revue is top. Oké, we gaan eerst even oefenen. 5, 4, 3, 2, 1... Het was fantastisch, de revue is top. Oké, we gaan nog een keertje oefenen. 5, 4, 3, 2, 1... Het was fantastisch, de revue is top. Oké, nu allemaal jullie best doen. Nu gaan we het voor het echtje doen. 5, 4, 3, 2... Het was fantastisch, de revue is top. Staat hij erop? Bedankt allemaal. Ja, fantastisch. Mevrouw van Jan de brandweerman, wat vond u ervan? Nou, die nieuwe techniek, ik sta helemaal versteld. Top gedaan, jongens. Mooie woorden, jazeker. Ja, dames en heren, de volgende jonge groep heeft hun eigen choreografie bedacht. Mag ik een groot applaus voor de breakdance. De breakdancers, dames en heren. Kom er nog even bij. Kijk omhoog en luister. Wauw, wat een energie bij de jeugd. Wat heerlijk en wat een souplesse. Oh jongens, dat gelekker, dat ritme. Ik hou ervan. Leuk, applaus. En wat ook bijzonder is, dames en heren, is de volgende act. Helemaal uit het oosten is hier voor jullie, speciaal voor jullie, de Balkan Act. Een goedenavond. Ik zeg een goedenavond. Dames en heren, mag ik een hele groot applaus voor mijn lieve zusje, Natalia. Hallo, lieve mensen! Maar zij is niet die echte ster van deze show. Nee, dat is Vicky. En ik ga Vicky erbij halen, een klein momentje. Dames en heren, zeer geëerd publiek, mag ik een groot applaus voor Vicky! Hoppa! Kijk, kom maar Vicky, kom maar. Dat is Vicky. En Vicky kan een hele mooi trucje. Vicky kan springen over die stokje. Ja, oké. Maar heeft wel een beetje aanmoediging nodig. Natalia, stokje. Verder naar die kant. Ja, heel goed verder naar die kant. Hop. Oké, helpt u mee? Vicky. Hoppa! Oh. Maar, dames en heren, Vicky die kan nog hoger. Ja, hoger.
Vicky, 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 Vicky. Maar dames en heren, u gelooft het misschien niet. Vicky die kan ook echt heel hoog. Hoger, Natalia. Hoger, Natalia. Hoger. Hoger, Natalia. Nog hoger. Oké. Vicky, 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 Vicky. Hoppa! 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 Vicky! Vicky! Ja, super, super. Draai jullie nog even om voor het oordeel van de jury. We gaan naar boven luisteren. Ik vind die Nee, ik ben bang voor honden. Blijf maar daar, blijf maar daar. Vicky niet doen, die meneer is bang voor die hond. Nee, ik blijf hier staan. Draai maar om en luister maar even naar de jury. Nou, mevrouw van Bart de Bakker, wat vond u ervan? Wat een vrolijke, spontane en energieke act hebben jullie neergezet. Supergoed gedaan. En Vicky, wat een schatje is het toch? Dank u wel. Dank u wel. Hoor je dat, Vicky? De Balkanek, dames en heren. Met Vicky. En daarmee, dames en heren, zijn we alweer aangekomen bij de laatste act van deze avond. Deze groep heeft het hele jaar staan oefenen om voor jullie op te treden. Mag ik een groot applaus voor de Line Dance? Every day I clock out and head straight to her house. We cuddle up on the couch, but it always ends the same old way. I'm driving home and it's incredibly late. Something's gotta change, 'cause I've been wrapped around the finger since the first time we went out. Every day and every night, she's all I think about. I need that girl beside me where the lights go out. I think it's time to put a ring on the finger I'm wrapped around. Went to the bank, took out a loan, went and bought the perfect stone. I called her dad on the phone. I'm taking him to dinner Sunday night. I've never been so nervous in my life. Ja, dames en heren. I wanna do Alle this deelnemers op het podium. Kom bij elkaar. Jury, kom erbij, kom erbij. De jury komt naar beneden, want, dames en heren, het moment is aangebroken. Ja, wij zijn heel benieuwd, jury. Wie gaat er naar huis met de felbegeerde Summertime bokaal? Kom bij elkaar, kom erbij, kom erbij. Spannend, zo kleine verschilletjes, maar het is vanavond de breakdance. Kom de prijs maar naar halen, voren, jongens. kom naar voren. Kijk aan. Ook alle andere deelnemers, super bedankt. Oh, ze gaan al naar huis. Oh, nou, dames en heren, dan rest ons niets anders dan jullie te bedanken. Hè? Publiek, bedankt. Tot de volgende keer. Hey, maak eens niet zo'n herrie. Ja, hey, maak eens niet zo'n herrie vlak bij de pomp. Kom op. Nee, dat kan niet. Zijn niet alleen. Kom op. Oh, zit er maar een rot op te maken. Nou, ga weg. Hier aan de brommer. Wieberige. Oh, die schoonmeester en die juffen, die voelen dat niet meer op tegenwoordig. Geef me de rossen. En wie wil er weer opruimen? Harry. Bah, wat een rotzooi en de troep toch wel hier. Moeten zien zeg, er liggen nog peuken bij ook nog. En daar heb ik er niks op. Dan zullen dadelijk zet hier de boel weer in de fik. Ja, mensen, wat ze een brand olijven, dat kan veranderen. Hè? Ja, zo ziet een gevierde barkeeper.
Ik was goed gelegen bij de vrouwtjes, al zeg ik het zelf. Laat ze me zachtjes komen, dacht ik dan. Ja, dus het volgende moment, dan loopt er een brand te blussen. En daarna worden het een soort zwerver. En dan hoor je nergens meer bij. En dat alleen maar omdat je verbrand ziet en er wat akelig uitziet. Ah, zelfs de blagen die roepen me nou, hè. En dan te bedenken dat ik nog kinderen gered heb, ja, echt wel. Ja. En dan loop ik hier in mijn eentje over de meert, ons stadje te beschermen. En geen mensen gaan er ergens die nog eens een protje met me maakt, hè. Wat denkt u? Al jarenlang niet meer. Ah, mensen. Wat zijn een brand? Nee, ik kan eerlijk gezegd beter zeggen, zijn een impulsieve actie van mezelf. Wat dat olijven toch kan veranderen. Je wilt het niet weten. Nee, en niet te wisten weer. Oh, die praat gelukkig nog wel met me. Ja, hij woont op zee met mijn zussen daar. Dan weet hij niet eens de weg. Doe iets met de familie. Zie je de weg? Ik zei nog, we moeten van knooppunt 51 naar 53. Nou. Maar meneertje weet het weer beter. Nou, kijk hier op de kaart. Daar staat echt 51 en 52, hè? Nou ja, dat denk je toch zelf niet dat ze een fout op de kaart zetten, dat wij hier weer naartoe worden gestuurd. Dan kom eens kijken. Ja, dat doen ze wel eens ooit. Dan mis je een bordje en dat gebeurt wel eens ooit met die toeristische organisaties. Ja, dat hebben jullie trouwens wel snel gedaan, zo even op en neer naar Kleef, hè? Op en neer naar Kleef? Ja, Kleef. Hé, zwager. Je hebt ons rondjes laten fietsen. Rondjes? Ja. Dan geef mij maar weer de schuld. Potverdikke. Ik heb helemaal niks gedaan. Ik heb gewoon echte knooppunten gevolgd. Echt. Ja. Er was helemaal niks te doen. Nee, ik zie daar iemand aankomen. Ik zie daar de vader weer. Is er weer zo'n iets te doen? Waar is Thea trouwens? De brandweercommandant, hij krijgt een leentje. Jeetje. Ja. Oh, kom, pak je fiets. Zet die door. Kom, gauw. Kom, dan kunnen we door naar binnen. Doe wel die jasjes uit, hè, want dat ziet ook niet uit op een fiets. Kom op. Jongens, we gingen toch fietsen. Danny, kom. En bijna in deze gehele tijd als commandant. Fantastisch, Jan. Maar dat is niet de enige reden dat ik hier nu voor je sta. Ik heb namelijk vernomen jouw grote inzet voor de gemeenschap. In 1983 begon jij als jonge Gennepse hond bij de brandweer. Ja. Je begon onderaan de ladder. Ofwel de brandweerladder. Waar was je nou? Ja, lieve zus, weet ik veel. Ik zat in één keer helemaal achter die harmonie. Ik belde nog, maar jullie hoorden mij weer niet. Hé, dat Leentje, heeft u dat verdiend of gewoon om dienstjaren? Nee, hartstikke verdiend.
Zonder hem had ik hier waarschijnlijk niet eens gestaan. Zo, vertel eens. Was hij erbij toen je die brandwonden hebt opgelopen? Daar praat ik liever niet over. Ja, en daarom loop ik ook zo moeilijk. Beverbrand. Ja, en die muts die heb ik ook niet voor niks op. De meeste mensen lopen met een grote boog om me heen. Ja, Harry, leg het er maar weer even dik bovenop, jongen. Maar mijn zuster er niet meer mee, hoor. Denk eraan. Maar goed, ga er maar even door met die fietsers hier. Maak een verhaaltje maar af. Maar ik blijf u in de gaten houden, denk eraan. Ja, vinden jullie dan niet dat ik er akelig uitzie? Dat valt allemaal zat met. We zien wel wat gewend. Ja, dat moet jij zeggen. Jij durfde vroeger eens naar Catweasel te kijken. Pipo de Kloon, hè, als dat op was, dan ging jij naar boven, schijt eruit. En duikje, hè? Jij ging dit het spookhuis in. Ja, ja, meneertje Tom. Zorg jij nou maar eens dat we in Kleef komen. En als het even kan, wel graag deze maand nog, ja. Dus het heeft de koning behaagd. Dat is voor de koning een goede reden om jou, Jan, te benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. En hoe voelt dat, jongen? Het is toch geweldig mooi. En hij blijft hangen. Ja! Proficiat! Proficiat! Gefeliciteerd, kerel. Goed zo. Dankjewel, jongen. Goedemorgen, meneer de brandweercommandant. Gefeliciteerd. Ik ben Erika van Beek en ik maak een podcast over Gennep. Hoe kijkt u terug op uw carrière? Wat heeft nou het meeste indruk op u gemaakt? Wat? Hoor eens even. Nee, dat kan ik niet zeggen, hoor. Nee, dat is ethiek. Daar ga ik mijn vingers niet aan branden. Ach, kom nou, meneer de commandant. Er zijn toch vast wel verhalen die op ieder verjaardagspartijtje naar boven komen? Een brand bij de page of een kat in de boom of iets met een winkelcentrum. Nou, als lid van de brandweer weet je natuurlijk wanneer je je mond kunt houden, hoor. Dus het was niet op verjaardagsfeestjes dat we het erover hadden. Ja, wel met de mannen onder elkaar. Tegenwoordig vrouwen ook, natuurlijk, hè. Maar onder elkaar hadden we wel onze voorkeuren voor incidenten. Ja, ik weet dat dat vreemd klinkt, maar van iedere brand leren we weer, snap je? En daar waar we het meest van leerden, die was dan ook vaak erg heftig. Tja, vrouw. Maar onze jonge luisteraars die weten nog helemaal niet hoe je aan die welverdiende onderscheiding komt. U wilt er toch zeker wel deelgenoot maken? Goh, ja, dat is ook wel zo. Nou ja, vooruit. De meeste is publiek geheim natuurlijk, hè. Nou, laat me eens denken. De brand bij de Tulhakker. Die was vet, jongen. Wow, die was heel indrukwekkend natuurlijk, hè. In 97, dacht ik. 98? Ja, en bij Chinees restaurant... Nonfong. Ja, wou ik net zeggen. Ja, die dus. En bij Maria... Maria Ropaan. In 96 natuurlijk, hè. Ja. Nou ja, dat zijn inderdaad indrukwekkende gebeurtenissen. Ja. Maar luister, ik mis er toch één in het rijtje. Hotel de Pomp in 1988. Zo, ja zeg. Dat was zeker een heftige brand. Vooral omdat er veel jeugd bij aanwezig was. En we eigenlijk niet zo'n goed beeld hadden van de situatie. Het was een felle brand die we met moeite onder controle kregen. Tja, en ik was toen zelf nog maar een broekie. Was dat niet dat discobal van de middelbare school, als ik me niet vergis? Correct, ja.
Waren er eigenlijk nog gewonden? Want dat heb ik zo niet paraat. Helaas wel. Gelukkig heeft niemand het leven gelaten, godzijdank. Maar een aantal moest wel met ademhalingsproblemen naar het ziekenhuis. En de medewerker had zware brandwonden die nooit meer helemaal genezen zijn. Waarschijnlijk was voor de meesten de emotionele schade het grootst. Zoals de hoteleigenaren, de onderwijzers. Ze hadden een grote last met zich meegedragen, omdat ze zich verantwoordelijk voelden. Dus tja, wanneer ben je nou een slachtoffer of gewonde? Het is niet altijd zichtbaar, weet je. Nou, het was in ieder geval wel duidelijk dat het geen gevalletje verzekeringswerk was en dat er ook geen kortsluiting is geweest. Maar is dan eigenlijk nog wel aan het licht gekomen hoe die brand dan wel is ontstaan? Want u zei net dat u nog maar een broekie was, maar u leidde wel het onderzoek. Was u daar dan niet veel te onervaren voor? Wat? Hoezo? Hoe kom je tot zo'n conclusie? Nou, ja. Ik begrijp het niet. Maar mijn pieper gaat af. We moeten gaan. Everybody say ho! Ho! Say ho, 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 ho! Now somebody, anybody, everybody, scream! Throw your hands in the air and wave them like you just don't care. And if you're not a square from Delaware and you've got all clean underwear and your mama ain't on welfare, somebody say, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Out of the chair, the roof, the roof, the roof is on fire. We don't need no water, let the motherfucker burn. Burn, motherfucker, burn. The only way is up, baby, for you and me now.
Brother Joe and he climbed down the family tree that grew outside our bedroom window. We ran, though we knew it couldn't last, running from the past, from things that we were born to be. Back it's so bizarre, it runs in the family. All the things we are, on the backseat of the car, we're Joseph and Emily. We only see so far, and we all have a dad inside. In fact, it's so bizarre, it runs in the family. All the things we are, in fact, it's so bizarre. Like a dream within a dream of a somewhere in between. Like a drum of graces from like a father, like a son. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. Should've known better than to treat a friend, waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Never without you. Ja, dus nu kom je wel naar me toe weten we laatst zonder iets te zeggen ben ik gewoon weggegaan. Zonder iets te zeggen, huh? Gaat het altijd met jou? Zo, zeg het maar recht in mijn gezicht. Wat je naar mij te wijzen? Nee, we waren niet aan het wijzen. Ik was gewoon even iets met Dorothee aan het bespreken. Sinds wanneer maak jij je druk over roddelen? Jij zit iedereen af te lebberen. Gek hè, dat we het over jou hebben. Af te lebberen? Waar slaat dat dan weer op? Moet je eens even heel goed naar mij luisteren. Jij moet helemaal... Leuk plaatje dit hè? Iemand dansen? Als je niet weet waar ik het over heb, moet je je kop over bij het licht houden. Ik weet precies waar ik het over heb. Het maakt helemaal niks uit of jij weer naar buiten gaat. Ja. Marie! Weg hier! Weg! Hierop!
heb ik toch gedaan? Dat dit hotel zo goed als is vergaan. Ik stond gewoon maar aan de kant. Toen vloog ineens de boel hier in de brand. Geen oog, geen geld, geen toekomst meer. Door dat rampzalig uur, dat verzengend vuur, het alles afgebrand. En nou zie ik heel mijn leven kwijt. Ik heb zo'n ermezin. De zon is weg, waar kan ik nou nog in? Het café is ook al afgebrand. Niks meer te doen in dit geblokkerd pand. Geen brood, geen geld, geen toekomst meer. Door dat rampzalig uur, dat verzengend vuur, het alles afgebrand. En nou zie ik heel mijn leven kwijt. En deze schade ermens, door dat rampzalig uur, dat verzengend vuur, is hij geen per meer weer. En nou het heel zijn leven spiert. En voor de clubs die zien hun eigen hoog, nog kwijt door die brand, die staan nou ook voorlopig aan de kant. Hoe moet het weer de toekomst geeft en mij of weer plezier? Kunt het nog goed? Hoe moet ik weer? Kunt het nog goed? Geen bron, geen geld, geen toekomst meer. Door dit rampzalig uur, dat verzengend vuur, het alles afgebrand. En nou zie ik heel mijn leven kwijt. En deze schade ermens, door dat rampzalig uur, dat verzengend vuur, is hij geen per meer weer. En nou heeft hij heel zijn leven spiert. Geen troon, geen geld, geen toekomst meer. Door dat rampzalig uur, dat verzengend vuur, het alles afgebrand. En nou zie ik heel mijn leven kwijt.
Door dat stomme, stoere gerook of zo. Door jou, Anton. Door jouw moeder met mijn vader ben ik gaan roken. En toen dat pakje sigaretten. En toen die brand. En de paddo's en de jointjes hebben me ook helemaal niet geholpen. Ik krijg geen lucht. Zeg jij, drama queen, stel je niet zo aan. Adem in en uit. Adem in en uit. Maar vertel eens, Anton. Waar heeft Carla het over? Haar vader en mijn moeder? Geen idee. Geen idee? Geen idee, zeg jij? Hé, Carla. Leuk, hè? Dan zijn wij voortaan stiefbroer en stiefzus. Mijn vader was er van de ene op de andere dag met die slet van een moeder van je vandoor. Hem heb ik niet meer gezien. En onze mam is een mentaal wrak vanaf die tijd. Leuk, hè, stiefbroertje? Nee, maar jij weet ook niet alles, hè, Carla. Mijn moeder had het 2 maanden later alweer uitgemaakt. En ik had het super zwaar. Ja, hoor. Ja, dat is het zo. Ik had het super zwaar die avond in Heijen. Mijn sigaretten waren op, mijn geld was op en ik kon helemaal niemand vinden. Ach, arme Anton. En, wat dacht je toen? Hè? Populaire Anton was al zijn vriendjes en vriendinnetjes kwijt. En wat dacht je toen? Dan ga ik even lekker aanpappen met mijn kerstverse stiefzus. Nee, zo zat het dus niet, B. Ja. Nee, niet dus. Ik was al een tijdje verliefd. Smoorverliefd. Op jou, Dorothee. En ik had me voorgenomen om die avond te vragen of je verkering met me wou. Maar jij was steeds nergens te bekennen. Jij had helemaal geen oog voor mij. Toen dacht ik, misschien kan Kalle me wel helpen. Hallo, verliefd? Op mij? Nou ja, zeg. Nee. Ik had inderdaad geen oogje op jou, nee. Ik was gefrustreerd omdat zij hier mijn liefje had ingepikt. Jij, die altijd keus genoeg had, het jongens. Maar nee, Bea, jij moest zo nodig met mijn Chris aan de haal gaan. Welke Chris? Welke Chris? Maandenlang was ik al verliefd. Hij is mooi verliefd. Zwaar te pakken verliefd. En die avond had ik eindelijk alle moed bij elkaar verzameld om Chris te vertellen wat ik voor hem voelde. Welke Chris? Maar Bea was me voor. Tuurlijk, Bea. Voor jou was het altijd maar een spelletje om de jongens mee naar buiten te krijgen. Ik had alleen nooit gedacht dat Chris daarin zou trappen in jou. Welke Chris? Die Chris waarmee jij liep te flikvlooien achter de tent. Hé jongens, toe nou. Die hele mooie jongen die in het New Wave bandje speelde. Oh, je bedoelt Glenn? Glenn? Ik ken helemaal geen Glenn. Jawel! Nee. Jawel, nee. Glenn! Nee. Chris Glenn! Die rustige jongen die zo op Glenn Maderos leek. Glenn wie? Wie? Glenn Maderos. Nothing gonna change my love for you. Nee? Zeg maar niks. Ja. My love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. What makes the whole world through, but nothing's gonna change my love for you. Oh, heette Glenn eigenlijk Chris? Oh, dat was wel een schatje vroeger, zeg. Hey. Maar hoezo? Ben je ons gevolgd of zo? Nee, ik ben jullie niet gevolgd. Ik zocht Chris, ik vond jullie en Ben toen... je er tussenuit gepeerd zonder iets te zeggen? Daarom kon ik jou nergens vinden. Nee. Ik was zo bezorgd om jou dat ik zelfs mijn eigen sores vergat. Nee. Tot ik in de gaten kreeg dat je echt al weg was. Je hebt niet eens hoi gezegd. Nee, zo is het niet gegaan. Op die discoavond op school was het weer hetzelfde liedje. En toen wilde ik jou, Bea, het voorraad er ook in sleuren om jou eens een keer flink de waarheid te vertellen over Chris. Chris? Welke Chris? Carla. Oh, sorry, Glenn, Chris. Ik zeg al En niks ik wilde nog meer. 1 keer een poging wagen om je te vertellen wat ik voor je voelde. In datzelfde voorraadhok. Ja, en ik wilde jou, Anton, nog eens een keer flink de waarheid zeggen. Ik was zo boos op jou. Boos? Hoezo? Omdat jij zo luchtig deed over jouw moeder met mijn vader.
Ik ben nog steeds boos, geloof ik, trouwens. Sorry, Calla. Zo had ik het eigenlijk nooit bekeken. Nee. Nou, ja, het spijt me. Hé, maar B, wat deed jij eigenlijk in het voorraad ook tijdens je discoavond? Ja, vertel eens. Dus BA. Donder op met je BA. Nou, vertel eens. Nou, zal wat ik deed dat jij in het vertellen? voorraad? Zal ik dat nou Zat eens jij niet al vertellen? stiekem te roken in het voorraad? Nee, ik zal eens even te doeken doen. Doe Ik dat. zal het dus even vertellen. Ik was niet in dat voorraadhok, maar ik zag jou, Anton, samen met Dorothee naar binnen gaan. Hè? En Dorothee zag jullie naar binnen sneaken. En toen dacht ik, weet je wat? Dan ga ik er ook maar achteraan, want dan hoor ik er misschien bij. Ons gevolgd. Hoor ik er misschien Jij bij? wilde erbij horen. Kijk. Weet je, Bea, jij had niemand anders nodig. Niets anders dan je leger aan vriendjes en je sigaretten. Jij kwam met de aansteker en we weten allemaal hoe dat afgelopen is. Kijk, en dat is dan weer het voordeel van buitenstaander zijn, hè? Je kunt mooi observeren. En van een afstand worden dingen zoveel duidelijker. Hè, Bea? Bitchy Bea. Altijd een grote mond, omdat je zo onzeker was. Hè? En altijd jaloers op Dorothee, omdat hij van die hoge cijfers haalde. Terwijl jij daar helemaal niks, of in ieder geval heel weinig van bakte. En je baalde ook van Anton. Amicale Anton. Ons 5-nummer, die zo'n grote groep mensen achter zich aan had. Maar het is goed dat je gestopt bent met het imiteren van Carla. Creatieve Carla. Met haar geheel eigen stijl. Maar wat zou je graag wat van haar vrijgevochten houding willen hebben? Hè, B? Tja, dus hoe zat het? Anton baalde ervan dat hij zijn vriendinnetje niet kreeg. Dorothee baalde ervan dat ze haar vriendje niet kreeg. En Carla baalde ervan dat niemand haar verdriet serieus nam. Nou ja, is dat dan een reden om de hele boel je maar in haar heden te steken en zoveel levens te ruïneren? Op zoek naar een vriendin, een steun en toeverlaat. Die me helpt en me troost, niet in de kou laat staan. Op zoek naar wat geluk, een arm slaat om me heen. Die me helpt en me troost, niet in de kou laat staan. Ik ga vol, ik ga door, met of zonder jou, ik ga er altijd voor. Ik ga door en ik kijk vooruit, vervolg mijn levensvoor. Altijd druk, altijd aan het werk. Vol de club, wat is die meid toch sterk? Zij kan de hele wereld aan. Zo sociaal, ook voor anderen. Haast perfect, kan de hele wereld aan. Ik ben maar gewoon een mens van vlees en bloed. Hou toch op, ook ik had in mijn leven heel wat tegenspoed. Hou toch op, het is niet altijd roze kleur en maneschijn. Hou toch op, ook ik had maar verdriet en zielenpijn. Mijn eerste date die heette Frans, maar die noemt zich voortaan Ans. Mijn gymleraar was heel snel klaar. Jongen, exemplaar. Al mijn mannen waren fout. De mooiste ooit die heette Lex, die was te jong, verslaafd aan seks. En dan was daar ook nog Daan. Die kon de fles nooit laten staan. Al mijn mannen waren fout. Altijd op zoek naar die man. Die met die oogopslag, die met die mooie lampen en een vrouwenkleed. Altijd op zoek naar die man. Wat is het mooi
altijd wel een clubje waar ik heen ging. Ik was een schatje met eigen mening. En nu is dat voorgoed voorbij, ik ben een eenling. En niemand boeit het wat ik zeg, zeg mijn eigen weg. Rust, ik ben een eenling. Vraag niet aan medelijden, de tijd is al lang voorbij. Ik ben een eenling. Weer op mijn geboortegrond, terug op de plek waar lang geleden mijn wiegje stond. Maar waar ik, geloof ik, nooit het geluk heb vond. Ik ken hem terug, beland in een onderzoek. De achtergrond van dit verhaal en deze vloed. Maar waar ik, oh geloof ik, steeds naar de waarheid zoek. Doe nou, zeg me, kom op. Zeg me dus de waarheid nu maar. Waar met zwijgen, kom op. Wiens gelaat is om te raden. Zeg me, hoe zit het eigenlijk in elkaar? Dus zeg me nu maar alles, tel de hele waarheid nu maar. Zo, Harry. Heb jij die asbakken weer gecheckt? Ze zijn nu wel uit, hè? Geen zorgen, Harry. Geen zorg, nee, geen makkelijk brood en geen zorg. Oh, maar Harry, u heeft geluk, want er zijn steeds minder mensen die roken. Dus steeds minder asbakken om te controleren. Dat is toch fijn, hè? Ja, maar het zijn niet alleen asbakken die voor gevaar zorgen. Brand kan overal ontstaan, zelfs in het kleinste huksje. Ja, dat klopt, Harry. Maar een brandend geweten, dat blust er niet meer door de hele tijd over kop in het zand te steken, hè? Maar Harry, ik denk dat het ergste gevaar nu wel voorbij is. Zeg, iets heel anders. Wat vind jij eigenlijk van die mevrouwen en die meneer? Ik vind het een beetje een raar stel. Waarom zijn zij hier? Zij willen niet bij elkaar op een kamer. Zij doen de hele tijd maar moeilijk. Het ontbreekt ze een beetje aan spirit. Ja, spirit. Ze moeten meer genieten van het leven zoals ik van het leven geniet, hè? Oh, noem je dat genieten? Oh nee, het zijn weer spirieten zien door. Gadverdarrie! Ja, dat doet er wel ergens aan denken, niet? Is er iets, Harry? Oh, hi Erika. Oh, sorry, ik heb al zo net vergeten te feliciteren. Sorry. Of gefeliciteerd kon weer ja, van een blad. Ik begrijp het, is al goed, Harry. Geeft niks. Wil je wat drinken van me? Ja, nou fruit dan. De 5 is toch al in de klok, dus niet meer een pilsje. Ja. Ivan, kan ik dat bij jou bestellen? Wat? Een pilsje en een spaatje rood graag. Pilsje en een spaatje rood. Komt eraan, mevrouw Erika. Oh, Ivan, kun je alsjeblieft een emmer van Natalie metnemen? Dat is goed. Ja. Nou begint het een beetje bij hem te borrelen en op te speulen, mensen. Kun je niet tegen die lucht van spiritus of zo?
Och, dat stinkt toch als hel. Dat vindt niemand lekker ruiken. Dat zou verboden moeten worden. Weg met dat rommel. Ja, zo brandbaar ook, hè? Ja, hartstikke brand. Wat bedoel ik eigenlijk? Dat werd de verrekt is goed, Harry. Haal nou eens een keer op een kop uit het zand, man. Ik vraag me alleen maar af hoeveel mensen hier met een trauma rondlopen. Wat? Wat het Gerard over vertelt, dat wist niks, dat kost niks weten. Harry. Dat heb ik niet van oom Gerard. Ik was er zelf bij, weet je nog? Ja, je reikt er meteen alweer in de kramp, omdat we het weer over de brand hebben. Maar ik was er dus zelf bij. Ja? Oh ja. Dat klopt. Maar ik was trouwens helemaal niet in dat veruithok. Nee, ik weet niet wat oom Gerard over vertelde, maar dat klopt in ieder geval niet. Ja, wie houdt hier nou eigenlijk wie de hele tijd voor de gekken? Ja. Of was ik het er wel? Ja, dat is ook al veel te lang om dat allemaal nog precies te weten. Ja, en wat dan nog? Nou. Maar het klopt wel. Sorry, wat zei je? Je hebt gelijk. Oh, ja, nou, omdat je net wat anders zei. Het klopt wel, je hebt gelijk. Nou, kom op, wij gewiezen donder. God nou eens een keer deur. Dat feest dat was in volle gang. Ja, het was druk, chaotisch, zoals hij gaat met pubers. En ik stond achter de bar. Een drank, dat was niet aan te slijpen. Ja, toen mocht de jeugd nog drinken. Ja, maar goed dat tegenwoordig niet meer mag. En toen rook ik op een gegeven moment wat sigarettenrook. Alleen dat veel erger. Ja, en toen zie ik gewoon kijken naar vuurhouthok. Raswetten. Ik kwam verdorie te laat! Ach, lieve mensen, lieve Harry. Laat die brand toch achter jullie. Het is al zo lang geleden. Maar blijf wel dat vuurtje in jouzelf aanwakkeren, hè? Hey, Natalia. Ja, je denkt het te weten, hoe het gebeurd is, hoe het was. Bent het heus niet vergeten, maar je kijkt door troebelglas. Jullie waren slechts kinderen, nog op zoek naar balans. Laat je niet langer hinderen, geef de toekomst nu een kans. Kom op, broertje. Papa. Kom, laat je hartstocht branden en doe toch eens lief. Ja, laat je vuurtje branden en blijf positief. Soms is de toekomst ongewis, ga ervoor. Laat het verleden achter je en ga door, en ga door. Kom, laat op die hartstocht branden en doe nog eens niet. Ja, laat het vuurtje branden en blijf positief. Je voelt je dan zoveel beter, ga ervoor. Laat op die vlam maar wakkeren en ga door, en ga door. Dames en heren, u mag meezingen als u daar zin in heeft. Het is heel makkelijk. Zing maar mee. Ja, dat is leuk. Het makkelijk. Kom, laat je vuurtje branden. Heel goed. Die zoekstijl, hè? Zo laat je vuurtje branden. Dat is best wel mooi. Wees nu allemaal gerust, want de brand is haast geblust. Het komt wel goed,
Alles komt wel goed, mensen. Het leven is niet wit of zwart. Houd een vuurtje in je hart, het komt wel goed. Alles komt wel goed. Is er van alles aan de hand? Ver weg in je moederland, het komt wel goed. Alles komt wel goed. Heb een toekomst in mijn hoofd voor ieder die erin gelooft, het komt wel goed. Alles komt wel goed. Heb je zin, geneer je niet. Help me mee en zing dit lied, het komt wel goed. Alles komt wel goed. Wees nu allemaal gerust, want de brand is haast gerust, het komt wel goed. Alles komt wel goed. Het leven is niet wit of zwart, als maar een vuurtje in je hart, denk niet als wordt dit. Alles komt wel goed, de kleur van je hart. Kom laat je vuurtje branden. Ja, u mag nog heel hard uit die volle pot zingen, hè? Ja, laat je vuurtje branden. En dat doen we nog een keer. Zo laat je vuurtje branden. Zusje, heel goed. Nog een keer, de laatste keer. Ja, laat je vuurtje branden. U bent er vroeg bij. Ja, hopelijk ben ik de eerste. Kijk eens, ik heb hier de sleutel. Wil je tegen de anderen zeggen dat ik ze eerst nog wil spreken voordat we allemaal naar huis gaan? En is Frits ook nog ergens? Ja, Frits is terras opbouwen. Het wordt een mooie dag vandaag. Nou, dat komt goed uit. En wil je ook tegen de anderen zeggen dat ze eerst naar buiten komen? Want ik heb belangrijk nieuws voor ze. Oei, spannend. Ik word altijd zo opgewonden van spannende dingen. Ja, nou, goed. Dan wacht ik ze buiten op. Ik hoor de trap al. Daar komt vast al een van die 4. Jezus. Jezus, vrouwen. Hebben jullie iets aan je handjes of zo? Anton, je bent de beste. Het is toch verschrikkelijk. Nee, dank je. Nee, alsjeblieft. Zeg. Ja. Thuis hoef ik dat ook niet. Nou, schiet op. Jezus. Goedemorgen. Dankjewel. Goedemorgen. Goedemorgen. Ze komen eraan. Goedemorgen. Wij komen uitchecken. Goedemorgen allemaal. Lekker geslapen? Zeker, Hallo, zeker. Goedemorgen. Kijk, Het zit erop. alsjeblieft. Was heel fijn. Ja. Nou, Erika wacht buiten op het terras op jullie. Oh? We kunnen niet gaan. Nu moeten jullie gaan. Oké. Alle spullen mogen hier blijven. Oké. Ja, ik regel het. Oké. Moeten wij nu nog naar het terras? Ja, leuk. Jeetje. Mag deze Hi, goedemorgen. achter de balie zo? Hi Harry, goedemorgen. Erika, goedemorgen. Erika, goedemorgen. Harry. Hi, Frits. Wat is dit? Ik vind dit wel een beetje een rare opstelling. Zo, Ik heb hier echt geen tijd voor. Nee. Jezus. Heb jij ons soms die uitnodigingen gestuurd? Dat vind ik nou echt iets voor jou. Nou, ik snap het niet. Wat heeft dit allemaal te betekenen? Je doet het hele weekend al zo vreemd. Ik voel me hier ook echt heel ongemakkelijk bij. Dames, doe hoor. nou even chill. Laat Erika nou gewoon vertellen wat we hier doen. Ja. Dankjewel, Anton. Ten eerste fijn dat jullie er nu allemaal zijn. En ja, ik heb jullie hier bij elkaar geroepen, inderdaad. Want oom Gerard die heeft nog iets tegen mij gezegd op zijn sterfbed. En hij zei, let een beetje op Harry, want die deed
Hoezo? Nee, wat? Ik doe helemaal niks. Ik heb er nog nooit een fout gedaan. Harry, laat nou eerst eens een keer even gaan, man. Stil even, Harry. Frits en ik hebben dit samen besproken en wij hebben jullie samen hier uitgenodigd. Nou, ik wist het wel. Ik wist wel dat jij dit bekokstoofd had. Ja, maar ik wou gewoon weten wat mijn oom bedoelde met die zin. Let een beetje op Harry. Ja. En ik denk zeker te weten dat het hier over de brand gaat bij Hotel de Pomp. Ik weet hoe het gebeurd is. Ik hoop echt dat jij het weet. Want ik heb nog steeds overal last van. Ik kan nog steeds van niks genieten. En ik voel me nog steeds verantwoordelijk voor alles wat er hier gebeurd is. Zeg, stel je niet zo aan. Stel je niet zo aan. Het is al zo lang geleden. Waarom zouden de ouders hier allemaal oprakelen? Nou, onder andere omdat het mijn hele leven bepaald heeft, hè. En dat voor mijn ouders, die gevlucht zijn van al dat geroddel vroeger. En dan Harry hier, die kan alleen maar een beetje rondschuifelen hier met zijn bezem. Die heeft nooit meer normaal kunnen werken. Ah, dat is al wel goed. Je hoeft je niet te verontschuldigen. En het is ook niet de schuld van de elders. Die konden er ook niks aan doen. Die meesten die kletsen maar wat. Nou, maar ik wil het ook graag weten. Ik had alles verdrongen tot afgelopen weekend, maar nu kwam alles weer boven. Nou, laat maar horen dan. Oké, goed. Die bewuste avond van het discobal zag ik jullie met z'n vieren en Frits het voorraadhok ingaan. Ik wist dat Bea sigaretten had en een aansteker. Dus Wat? ik wist dat jullie gingen doen. Stiekem roken. Wat? Geef je mij nou de schuld? Ik weet wel hoe je een sigaret moet vasthouden. Hè? Ik weet wel hoe je moet roken. Ik heb die sigaret niet laten vallen. Ik weet wel dat ik die sigaret heb laten vallen, maar als Kalla mij die sigaret niet had opgedrongen, was die nooit gevallen. Ik wilde helemaal niet roken. En als Dorothee beter had gezocht, was die fik nooit ontstaan. Ho, dit gaat eens een keer even niet over mij, Anton. Laat haar nou eens even uitpraten. Kom op. Wat mij nog meer opviel was dat jullie allemaal naar drank roken. Oh. En dat Frits niet bij jullie was toen jullie het voorraadhok uitkwamen. Ja, nou, ik heb nog naar die sigaret gezocht die gevallen was. En toen die wijnfles vervangen door een andere, zodat mijn ouders het niet zouden merken. Wat? Vervangen? Hoezo fles vervangen? Er was geen reservedrank. Ja, behalve op het schap. En al helemaal geen wien. Waar hebben dat dan vandaan gehaald? Gewoon bij de barbecues die schoongemaakt moesten worden. Daar stond nog wijn bij. Oh, geen broeiworst. Dat was spiritus. Om de barbecues mee schoon te maken. Gewoon dat de sterkvlammen me in de oren sloegen. Hoezo, wat heeft dat dan allemaal mee te maken? Wat dat ermee te maken heeft? Alles. Ik rook schuilucht. Ieder verretok en zie gaan kijken. Een banksteller was al in schrui, dus ik heb de eerste en de beste fles die ik kon vatten. Die heb ik eroverheen gegooid om te blussen. Wien, dat brandt niet, melken. Precies, en dat is waarom Harry ook niet achter de bar stond toen wij het pand ontvluchten. En waarom hij zoveel brandwonden opliep. Mooi. Dat is dan ook weer opgelost, hè? Het is allemaal Harry zijn schuld, hè? Het kunnen er allemaal Nee. Ik heb nog geprobeerd die brand te blussen en dan kreeg ik wel een schuld. Laat je nou eerst eens allemaal niet praten, geen dik op. Och, ja. Harry, nee. Het was niet jouw schuld. Als wij met z'n allen niet stiekem waren gaan roken, dan was er helemaal geen brand geweest. Nee, en als we beter gezocht hadden, dan was de boel hier ook niet in de fik gevlogen. Ja, maar die fles vervangen door een andere zonder te controleren wat erin zat, dat was ook niet heel erg slim. Ja, en als ik wat handiger was geweest, dan was die sigaret ook niet gevallen. Ja, en dat lieve allemaal, dat wilde ik jullie niet vertellen. Het was gewoon een stom ongeluk. Iedereen heeft erover geroddeld. Iedereen had wel een eigen mening. Het heeft gewoon enorm veel impact gehad op iedereen. Maar ja, het blijft een stom ongeluk. Het is echt pure pech. Ja. Maar ik dank jullie wel voor jullie eerlijkheid vanmorgen. En ik hoop dat we het nu een beetje achter ons kunnen laten. Goh. Ik denk dat ome Gerard zou zeggen... Neem er maar eentje op. Ja. Jeetje, We gaan bier drinken. Dat is We kunnen er niks aan. Het is gewoon Harry. Het is een ongeluk mee. Ja. Frits, het is Ja. Kom, Harry. we gaan op het terras zitten. Ja, we gaan er nog één drinken. Pak de koffers, kom. Hey, tot ziens. Bedankt voor de Ja. Kijk, daar hebben Geen en Silly Donner ook nou 35 jaar mee rondgelopen. Ha. Dat had toch verdomme een hoop elend kunnen schelen. Ook voor meester Gerard. Als jullie vanaf het begin van allemaal eerlijk jullie verhaal gedaan had. Toch? Maar ja, ik snap het ergens ook wel.
Want dan had Erika hier geen podcast gehad natuurlijk. En jullie mensen, geen revue. Hey, ik ben Steve Badjas uit die kamer 8. Hey, als je tegen doet. Dames en heren, mag ik een heel warm applaus. They said he took it on fire and he not alive while slipping he's running the game. Now big back you get to kill a little movie in a nice little shade. I gave Susie a little pat upon the booty and she turned around and said, love this way. Light, light, and let it shine. The stars align like a fourth of Koor en ensemble. Fietsers, acteurs, tekstrollen. Anton, Bea, Carla, Dorothee, Erika, Frits en Harry uit de jaren 80. De zangsolisten. Anthony, Bea en de rest en natuurlijk Natalia, Harry, Alter Ego en zelf. Alle medewerkers achter de schermen van de kleding. De Grieken, toneelmeesters. En een bijzonder dankjewel aan de harmonie, de brandweer en Gennep Nieuws. Het productieteam. De schrijvers. En het bestuur. Het licht en het geluid. En ja, jongens, natuurlijk ook het orkest. Maar boven alles, een heel hard applaus voor jullie, het publiek. Thank you.
Burgemeester. En ik denk dat iedereen die daarachter is, nog een keer een heel hard applaus. Ze zijn allemaal weer aan het omkleden. Maar ik denk dat ze gewoon weer even met z'n allen mogen terugkomen. Komt u maar! Ja, komt u maar! Komt u maar! Nog één keer buigen. En het grootste applaus dat ik ooit heb gehoord. 3, 4 of 5 jaar, of misschien wel 6 jaar, 7 jaar, dan zou er misschien zomaar een nieuwe revue kunnen komen. Ik heb al mensen in de pauze gesproken die zeiden, oh, ik wil eigenlijk ook wel meedoen. Dat mag, want iedereen mag meedoen. Dan heb ik toch nog even één opmerking. Financieel is het een flinke kluif voor ons als bestuur. En wij zouden het heel fijn vinden als wij vrienden krijgen. Vrienden van de revue. Mocht u denken, nou, ik wil over 5, 6 of 7 jaar weer zo'n feestje. Wij zouden het heel fijn vinden als u vriend wil worden voor slechts €75. Daar komen ze weer. Voor slechts €75 kunt u vriend worden bij de revue en wij kunnen het op dit moment heel hard gebruiken. Mag ik nog een applaus voor onze sterren en de band en iedereen die betrokken is.